zelf in elkaar zetten. En wat dacht je van die muziek aan elkaar mixen? Al die kleding. Jullie zien er fantastisch uit. En iedereen, werkelijk iedereen heeft het helemaal hartstikke goed gedaan. Applaus voor Made for Dance. En maak maar eens een diepe buiging. 1, 2, 3. Dat verdienen jullie. Zeker weten. Applausje voor jullie zelf. Want ik bedoel, deze mensen hebben toch wel een aantal keer moeten kloppen. En dan wil ik vragen of Kim lekker bij mij komt staan. Want zij blijft liever achter de schermen, heb ik het idee. Maar ik wilde haar toch wel eventjes hier in het middelpunt hebben. Want zij heeft het fantastisch gedaan. Heel vlug zegt ze gauw tegen mij. Applausje voor Kim Bastiaanse. Inderdaad. En natuurlijk Linda en Jayla. Want die geven haar de mogelijkheid om alles zo voor elkaar te krijgen. Ik wil ook graag Peter hiervoor op het podium. Jij staat er toch